Rick van den Oesterhoeve was bij aanvang van de test netjes aangereden en heeft zich tijdens het gehele onderzoek sterk verbeterd en daarbij meer lichaamsgebruik ontwikkeld. De ruiters waren zeer tevreden over de inzet van Rick en dan met name ook over zijn gebruik van het achterbeen en zijn mogelijkheid tot sluiten en verruimen. De manners liepen met hem weg wat zijn instelling, zijn inzet en vooral wat zijn beentechniek betreft. In zijn lichaamshouding kan hij zich nog meer verbeteren. Rick heeft hele mooie fokwaarden en komt uit een goed fokkende stam. Zijn volle zus en halfzus zijn voorlopig kroon. Grootmoeder Mieneke is een voorlopige kroonmerrie. Preferente overgrootmoeder Tiere of Karmark heeft een IBOP van 81 punten. Uit deze stam komen ook de hengsten Lute en Teerke. Rick kan beentechniek en met name het gebruik van het achterbeen en instelling verbeteren. Merries moeten opwaarts gebouwd zijn. Rick van den Oesterhoeve wordt ingeschreven onder de naam Rommert 498.